Het verneemde project De Nachtwacht 360 komt naar Nesta. Nou, ik ben eigenlijk geïnspireerd door Arjen van der Glijn, de grimeur van dit hele project. Maar ook de grimeur van theaterproducties waar ik aan werkje, waar ik in speel. En Arjen is een goeie vriend en die werkt in Grauw. En die ziet hier in het cirken en die shot om hem heen. En die zei, Anke, volgens mij moet dat hierheen. En ach, ik dacht nog, ja, we hadden het over. En toen zei Gerrit, maar daar maakt het heen. Het maakt in theatertjerken Nest. Nou, en eens ben ik op die manier ziek hier. Nou, wat is het dan? Ja, en zo ben ik eigenlijk met Arjen naar Amsterdam al gezet. En dat wie het begin van, ja, eigenlijk echt proberen het team in Amsterdam te motiveren. En echt duidelijk te maken van, dit is wat ik wil. En ook al is het misschien geen Miami, want daar had er ook hong. Het is geen, wat hadden ze nog meer? Het Rijksmuseum. En ik woe ook net alleen nog de nachtwacht, want dat had in die Orenmusea al geweest. Ik woe het hele project. Dus alle losse panelen, de kostuums, de helms, ik woe alles ha. En dat is lukt. Nee, we hadden direct een klik met Anke. Dus, Arjen heeft ons ook in contact gebracht. Ik heb het eerste gesprek gehad toen met Anke en jullie Hans kwamen er later bij. En we vonden het zo'n mooie kans en het klopte gewoon, het voelde goed. Dus toen dachten we, nou, dat gaan we doen. Jessica en haar partner vinden het ger op het idee kwam. Het project had een soort die het vregen. Ja, het is een hele intense reis geweest, het hele project. We hadden niet verwacht dat we zoveel zouden leren, zoveel moesten onderzoeken. Want wat jullie zullen zien ook is dat er zoveel te zien is op de foto. Maar alles moesten wij ook uitzoeken en moest historisch kloppend zijn. Dus we begonnen, ja, we dachten het is een productie van 2 maanden. Uiteindelijk zijn we er 7 maanden dag en nacht mee bezig geweest. Ja, dat maakt het wel bijzonder dat je zoveel kennis krijgt over de Gouden Eeuw. De sieraden moeten kloppen. Welke personages zie je op de nachtwacht, maar wie staan er op de achtergrond? Arjen van der Glijn, die staat bijvoorbeeld nu ook op de achtergrond. En dat zijn eigenlijk allemaal verrassingen die je qua productie, wat ook wel pittig is, wat steeds, er komt nog meer bij, er komt nog meer bij. En elke keer moet je de feiten checken bij het Rijksmuseum of bij andere mensen die er verstand van hebben. Het was nog een hele uitdaging om mensen op de foto te zetten voor dit project. Dat is vooral mijn taak geweest. Eerst kijk je in je vriendengroep ook en in je familie. En dan kom je wel een aantal gezichten tegen dat je denkt, jij lijkt daarop, jij lijkt daarop. Nou, jullie is wel super kritisch. Dus die neus is niet goed, die oren zijn niet goed. Dus waar hebben we ze gevonden? Op een gegeven moment zijn we dagenlang door alle markten van Amsterdam zijn we afgegaan. Ik denk, daar hebben we nog authentieke koppen. Supermarkt, bruiloft, Facebook, LinkedIn. Een hele grote zoekactie gehad. Toen begon het eigenlijk in de krant. Of toen heeft het in de krant gestaan. Ze kwamen naar ons toe en we hebben ze gevonden. Eigenlijk overal. Anke zocht een soort kansen met de Nachtwacht 360. We willen hier graag groepen ontvangen, groepen die hier eten kennen, ondernemersverenigingen, die geven helemaal verzwaringen. Er kunnen concertjes ontkoppeld worden in het lokaal, zo heet bij ons de horecaruimte. Ze kunnen er de tentoonstelling, ze kunnen er uitlees bij krijgen. We hebben een educatieproject, dus alle basisscholen vanaf groep 5 in Noord-Eerst-Friesland krijgen de kans om hierheen. Er is een uitnodiging vanuit cultuurcentrum Open Straaien uit Dokkum naar alle basisscholen. Dus klassen kunnen hun aanmelden en die band die krijgen dan na de tentoonstelling nog een workshop van een kunstenaar. Vanaf juli is de kaartverkoop openen. Mensen kunnen voor €8 een kaartje kopen op internet. Gewoon op de website www.theaterkerknes.nl. En als ze zoeken op Nachtwacht 360, dan staat er ook een directe link. Ja, wij willen hier natuurlijk het liefst elk jaar worden 50 mensen in hebben. Dat is hoe wij het zo corona-proof mogelijk insteld hebben.